gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Jan en Jansje Brunsma van der Schel van het Hokkaard. Collectes. De eerste collecte is bestemd voor het Werelddiaconaat. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Voorganger is dominee mevrouw de Jong Wiersma uit Sneek. Lector is Fokje Tolsma en organist is Ernst Walstra. Ons intachtslied is lied 121, de versen 1 en 4. En we zingen dat indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst. Laten we even een moment stil worden en zo biddend ons hart openen voor de Heer en voor elkaar. We zijn hier naartoe gekomen omdat we met elkaar ons vertrouwen willen uitspreken in de Heer onze God. We geloven in Hem als de schepper van hemel en aarde en ook van ons allemaal. En wij vertrouwen erop dat de wereld in zijn handen veilig is. Wat er ook is en nog kan komen, zijn koninkrijk zal doorbreken. En namens die God mag ik u groeten en zeggen, zijn genade, daarmee omringt Hij ons. In zijn liefde draagt Hij ons. En met zijn vrede wil Hij wonen in ons hart.
Dat zegt de Vader vanuit de hemel. En daar kwam Jezus Christus, onze heiland, van getuigen toen hij onder ons was. En met hem zijn wij blijvend verbonden door de Heilige Geest. Amen. Ik denk dat het eigenlijk wel voor de meesten van jullie een heel vertrouwd iets is om op zondagmorgen je klaar te maken en op weg te gaan naar de kerk. En er is eigenlijk niks of niemand die je daarin belemmert. Alleen, begreep ik nu, een opgebroken weg. En als je dan een beetje aan de verkeerde kant van Arem woont, dan moet je soms even omrijden, maar dan haal je het nog. Hè? Ja, we zijn er. Er is alle ruimte, er is alle vrijheid om die keuze te maken. En we weten eigenlijk ook wel ergens dat dat natuurlijk voor de meeste mensen in deze wereld niet vanzelfsprekend is. Dat die ruimte en die vrijheid er in ieder geval ook helemaal niet is. En tegelijk kunnen we ons daar zo moeilijk iets bij voorstellen. Hoe dat voor je zal zijn. Vandaag willen we ons daarom ook richten op al die broeders en zusters van ons die in zo'n situatie verkeren. Zoals jullie wellicht weten is er elk jaar een zondag uitgekozen waarop we stilstaan bij de vervolgde kerk. Omdat het er hier nog niet van was gekomen, is ervoor gekozen om dat vandaag te doen. En ik ben blij dat ik dat met jullie mag meemaken en daar mij in verdiepen en vanuit Gods woord ook daar licht over te laten schijnen. Want er zijn nogal wat christenen die vervolgd worden. Ik schrok ervan toen ik het weer las. 310 miljoen christenen worden op de een of andere manier vervolgd, benadeeld, gediscrimineerd om hun geloof in Christus. Verdeeld over 50 landen. Met name de organisatie Open Doors is misschien het meest wel bekend bij ons. En deze organisatie die zet zich dan ook in voor deze christenen. Soms doen ze dat door ter plekke mensen te helpen, toch een bestaan op te bouwen, ondanks alle tegenwerking die ze ondervinden. Maar ze zijn ook gericht op ons, hier in Nederland. Hoe kunnen wij deze christenen steunen en hoe belangrijk is het om van hen te weten? En ook dit werk mee mogelijk te maken, zodat we niet zullen vergeten dat er zoveel broeders en zusters zijn die in dat soort omstandigheden verkeren. Daarom dus onze aandacht vandaag vooral bij hen. En zodoende zal de dienst ook wat anders verlopen dan jullie gewend zijn, zodat we ook alle ruimte kunnen geven aan dit thema. Voordat we samen gaan bidden, zingen wij het lied Gij die alle sterren houdt in uw hand.
Laten we samen gaan bidden. Heer onze God, hier zijn wij samen in uw huis. Hier vinden wij beschutting. En niet zozeer vanwege dat gebouw, maar vooral ook omdat we hier ons samen mogen weten bij u, de Heer van ons leven. En dankbaar dat dat kan. Dat wij daar alle ruimte voor hebben, alle gelegenheid ervoor krijgen. Want we weten wel dat dat helemaal niet vanzelf spreekt. Wij zien dagelijks, Heere God, hoe uw wereld in nood is. De oorlog die op verschillende plekken woedt. Verschrikkelijk veel onrecht wat mensen elkaar aandoen. Armoede waardoor mensen nauwelijks kunnen bestaan. Vervolging om wat iemand gelooft of hoe iemand is. Zoveel mensen die worden opgejaagd en bedreigd, klem zitten. En Heer, we denken aan Israël en aan de Gaza en de verschrikkelijke beelden die we elke dag weer zien. Ook in Oekraïne gaat de strijd maar door. En op zoveel plekken worden mensen om hun geloof of overtuiging of geaardheid aangevallen en bedreigd. Het kan ons overweldigen, Heer, al die ellende. Alles wat mensen elkaar aandoen. Hoe is het mogelijk? God houdt ons vast. En geeft dat we niet onverschillig worden, omdat het ons misschien ook wel te veel wordt. Of verbitterd raken. Of ons afkeren en zeggen, nou, ze zoeken het maar uit. Maar Heer, we hebben gezongen dat wij ons blijven richten op u. En op uw rijk. En hoe onvoorstelbaar dat ook lijkt, dat er ooit zo'n tijd zal aanbreken. Dat er vrede is en elk mens tot zijn recht mag komen. Wij weten dat Christus daarvoor de weg is gegaan. Om dat mogelijk te maken. En de diepste duisternis is doorgegaan. En de kracht van uw liefde heeft laten zien. Daar willen we ons op blijven richten. En daar willen we op blijven vertrouwen. Wat er ook is. En wat er ook op ons eigen pad kan komen. En Heer, daarom lezen we ook in de Bijbel. Daarom komen we elke keer weer samen. Daarom willen we blijven bidden en zingen. En we bidden zo dat u, Heilige Geest, hier vanmorgen ook bent en bij de mensen die thuis met ons verbonden zijn. Zodat we toegerust kunnen worden op de plek waar wij wonen, waar ons leven zich afspeelt. Daar bidden we uw zegen over. In Jezus' naam. Amen. Toen het Pinksteren was geweest, we lezen daarover in het boek Handelingen van de Apostelen. Toen het Pinksteren was geweest, waren de eerste leerlingen en volgelingen van Jezus vol van de geest en konden zich niet stilhouden om aan anderen te vertellen wie Christus is. Ze hebben zelfs ook in zijn naam een verlamde aan de poort van de tempel mogen genezen in Jezus' naam. Maar daar kwam verzet op. En ze werden opgepakt en in de gevangenis gezet. En als ze terugkomen, als ze weer vrij worden de volgende dag, dan willen ze daar wel over vertellen. En hoe de gemeente daarop reageert, lezen wij in Handelingen 4, de versen 23 tot en met 31. En zuster Fokje Tolsma, begreep ik, die mag dat voor ons gaan lezen. Gebed van de leerlingen. Nadat Petrus, het is wel duidelijk nou,
Nadat Petrus en Johannes waren vrijgelaten, gingen ze naar de leerlingen en vertelden alles wat de hoge priesters en de oudsten hadden gezegd. Toen de leerlingen dat hoorden, riepen ze God eensgezind aan met de woorden: Heer, u hebt de hemel en de aarde en de zee geschapen en alles wat daar leeft. U hebt door de Heilige Geest bij monden van onze voorvader David, uw dienaar, gezegd: waarom snoeven de volken en beramen de volksstammen zinloze plannen? De koningen van de aarde zijn aangetreden en de heersers spannen samen tegen de Heer en zijn gezalfde. Want inderdaad, in deze stad hebben allen samengespannen tegen Jezus, uw heilige dienaar, die door u is gezalfd. Herodes, Pontius Pilatus, alle volken en ook de stammen van Israël, om datgene te doen waarvan u had bepaald en voorbestemd dat het moest gebeuren. Welnu, Heer, sla ook nu acht op hun dreigementen en stel ons, uw dienaren, in staat om vrijmoedig uw boodschap te verkondigen. Door ons bij te staan, zodat zieken genezen vinden en tekenen en wonderen gebeuren in de naam van Jezus, uw heilige dienaar. Toen ze hun gebed beëindigd hadden, begon de plaats waar ze bijeen waren te beven. En allen werden vervuld van de Heilige Geest en verkondigden de boodschap van God vrijmoedig. Je moet in ons land het wel behoorlijk bont maken, wil je een nachtje in de politiecel terechtkomen. Ik hoop dat niemand van jullie dat uit eigen ervaring kan beamen, want ik denk dat dat behoorlijk indruk maakt. Maar als het je overkomt, dan zeggen wij, dan heb je het er wellicht toch ook echt zelf wel naar gemaakt. Het overkwam Johannes en Petrus, ik vertelde u ervan. 2 van die eerste leerlingen, zij hadden in de naam van Jezus iemand mogen genezen en ze hadden van het evangelie verteld. En ja, de Heer Jezus had toen hij nog bij hen was, hen er wel eens voor gewaarschuwd en gezegd: het zal jullie overkomen dat ze je oppakken en dat ze je vastzetten. Dat kan allemaal gebeuren. Maar ja, als het dan nog zo ver weg is, dan sta je daar verder ook niet zo bij stil. Maar nu was het dan zover. Nu overkwam het hem. En waren ze in eerste instantie toch wel overdonderd. Hoe is dit mogelijk? Maar als ze dan de volgende dag weer vrij zijn, dan kun je je voorstellen dat ze opgelucht zijn. Het is bij een nachtje gebleven. Ze komen er met een schrik van af op de een of andere manier, maar ze zitten er vol van en ze moeten hun ervaringen delen met de andere leerlingen. Want dit heeft indruk gemaakt. Ook dat ze vanaf nu het verbod hadden gekregen. Ze mogen dus niet meer over Jezus spreken. Op die voorwaarden mogen ze weer vrij uitgaan. En dan lezen we in Handelingen 4, zoals dat zojuist ook is gehoord, hoe de gemeente dan reageert op die onverwachte gebeurtenissen. Je zou kunnen zeggen, het is een beetje het begin van de vervolging van christenen, die al de eeuwen is doorgegaan en waarvan we nu ook zien dat het nog steeds gebeurt en zelfs toeneemt. En dan is het zo indrukwekkend om te zien hoe die gemeente dan reageert op deze onverwachte gebeurtenis. Geen paniek, geen zelfbeklag, zelfs geen gebed om bescherming in eerste instantie. Maar wel, Heer, neem heel deze situatie in uw hand en geef één ding, dat uw werk
niet wordt tegengehouden door wie of wat dan ook. Dat is hun houding. En ik moet zeggen, ik vind dit gedeelte een van de meest indrukwekkende gedeeltes uit dat boek Handelingen. Wauw, dat je zo kunt reageren op zoveel gevaar en zoveel dreiging. Ik haal er 3 dingen uit die vooral erg opvallen. Het allereerste wat ze doen in hun bidden, dat is eigenlijk de Heere God danken. Danken voor het feit dat Hij de leiding heeft en dat Hij alles in de hand heeft. Hij is de schepper van hemel en aarde. En Hij leidt de wereldgeschiedenis. Ze hebben het niet zelf bedacht, dit gebed, maar ze hebben het gelezen in de psalmen. Ze bidden het als het ware met de psalmist mee. Want volkeren kunnen wel van alles beramen. Ze kunnen wel van alles doen. Ze kunnen tegen u opstaan. Ze kunnen samenspannen. Ze kunnen het allemaal doen. Maar het maakt niet dat uw werk niet zal doorgaan. We hebben het bij de Heer Jezus gezien, zullen ze gedacht hebben. Met Hem is het ook zo gegaan. De mensen die vijanden waren vooraf, die sluiten nu vriendschap om maar 1 reden. Dat ze samen Jezus kunnen uitschakelen. Dat is wat ze vooral willen. En dan denk je, dan is het dus over en uit. Maar uiteindelijk is het zo gegaan dat Jezus dwars door de duisternis heen uiteindelijk de kracht van Gods liefde heeft laten zien. Het was niet te vergeefs, maar juist door die dingen heen kreeg God de gelegenheid, de grootste doorbraak in de strijd tegen de duisternis te tonen. God, wij zijn dankbaar dat u, hoe het er ook voor staat, uiteindelijk uw doel zult bereiken. Het eerste wat ze bidden. Vervolgens bidden ze, ik zei het al, ze bidden niet zozeer om, Heer, bescherm ons en geef dat het ons nooit en nooit weer zal overkomen. Maar ze zeggen, Heer, geef ons de vrijmoedigheid. Dat we niet ophouden om te spreken over wat u hebt gedaan. Wij zouden zeggen, als zoiets je overkomt, dan zeg je, jongens, dit is gevaarlijk hoor. Koest houden. Dimmen. Je kan niet weer. Maar ze bidden, Heer, geef ons de moed om ons niet terug te trekken. Om het evangelie niet te verstoppen. En er nooit meer over te praten. Het is spannend. Het is ontzettend spannend. En dat zie je ook aan dat gebed. Dat ze zeggen, ja maar Heere God, geef ons de vrijmoedigheid dat we niet stoppen. Maar we bidden u ook, let u wel goed op. Ziet u wel wat er gebeurt? Staat er dan. Ziet u wel wat er gebeurt? U houdt het toch ook wel echt in de hand, hè? Sla acht op alles waar zij ons mee bedreigen. Kijkt u goed mee? Want daar vertrouwen we op. En als we daarop vertrouwen, Heer, dan zeggen wij ook, breng ons in de gelegenheid om u telkens wanneer dat kan, toch weer ter sprake te brengen. Dat is het tweede punt uit hun gebed. En het derde wat ze vragen is, Heer, zegen dan. Zegen onze woorden. Zegen onze daden waarmee wij willen getuigen van u en van Jezus Christus. Bevestig dat met tekenen van genezing en bevrijding. Want zo kunnen woorden die wij in al onze zwakheid en in al onze onmacht uitspreken, kunt u dan laten zien, dit is mijn boodschap voor jullie aan de wereld. Zo werkt mijn liefde, bevrijdend en genezend. En zo zal aan anderen duidelijk worden dat God zelf door deze mensen heen aan het werk is. En dan staat er nog, en dat vinden wij misschien wel wat vreemd, maar dan staat er dat de plaats waar ze bij elkaar waren begon te beven. En dat betekent eigenlijk dat God zegt, ik ben hier zelf bij. Ik zet dit allemaal met elkaar in beweging. Jullie ook. Het is eigenlijk ook al een directe bevestiging.
Ik ben erbij, mijn geest heeft het in de hand. Dus ga in vertrouwen. Ja, ik vind het onvoorstelbaar. Zo'n eerste reactie op die vervolging. Toch hoor je dit nog steeds. Als je iets leest over de christenen die vervolgd worden, hoe ze doorzetten, hoe ze doorgaan. Soms zijn het ook jonge mensen die toch, ondanks dat ze weten dat ze belemmerd worden, misschien de kans hebben een baan te verliezen of uit hun dorp moeten omdat ze weggepest worden. Het zijn allemaal van die dingen die hun overkomen. En toch stoppen ze niet. Ze stoppen hun geloof niet weg. Wij horen het van al die mensen die weten dat ze opgepakt kunnen worden, dat misschien met hun familieleden al hebben meegemaakt. En toch, en dat is wel een bekend gegeven in zijn algemeenheid, dat de kerk daar waar die vervolgd wordt, ook het hardst groeit. En misschien komt dat wel omdat ze zo bidden als die eerste christenen. En dat God dat gebed verhoort. En het dus ook door hen heen, door hun, ja, zij hebben vaak heel weinig invloed als positie, want ze komen niet hoog, ze worden vaak niet op belangrijke posten neergezet. Dus in alle eenvoud getuigen ze van een liefde die in hen brandt. Er is zoveel kracht in dat evangelie waar ze in mogen geloven, dat ze het niet kunnen laten. Er zit zoveel voeding voor hen in het lezen van de Bijbel, dat ze hem in huis willen hebben, ook al is dat gevaarlijk. Er is zoveel verlangen om samen in gebed bij elkaar te komen, dat ze op een of andere manier dat proberen te doen zonder dat het opvalt. En zo vinden ze hun wegen om toch door te gaan. De vreugde om bij Christus te mogen horen, van zijn liefde en overwinning te weten, drijft hen steeds verder. Wat een uitdaging aan ons, denk ik dan. Wat een uitdaging aan ons, dat dat zo gaat met hen, onze broeders en zusters. Terwijl wij, denk ik, het misschien wel heel gemakkelijk bij laten zitten. Wat houdt ons tegen? Wij hebben niet te maken met gevaar van de politie die ons oppakt. Niet met terroristen. Tenminste, staat dat nog redelijk ver van ons af. Maar wat zijn dan wel onze gevaren? Hoe kan het dat het voor ons dan soms toch zo moeizaam is en dat wij het ook zo moeizaam door kunnen geven? Lauwheid. We worden opgeslokt door drukte van alles en nog wat onze aandacht vraagt. Of zit het ook meer in dat we moeite hebben met God te vertrouwen, zo onvoorwaardelijk als deze mensen dat in het begin deden? Zit het bij gebrek aan toewijding? Dat we geloven dat er maar één ding werkelijk belangrijk is. En dat is ons leven afstemmen op de Heer en zijn weg. Of misschien ook wel bang voor smalende opmerkingen. Dat hoor ik ook wel eens. Ook zeker voor jonge mensen die dat lastig vinden. Als je maandagmorgen op school komt, hebben ze allemaal verhalen over het weekend en ga jij dan vertellen nadat je naar de kerk bent geweest. Of op je werk bij een koffieautomaat. Bang voor lastige vragen. Wat kan het allemaal zijn? Het is er, zeker. Het is er. Maar de houding van onze broeders en zusters in dat soort omstandigheden van vervolging kunnen ons aanmoedigen om ook onze weg in vertrouwen te gaan. Het meest opvallende van dit eerste gebed van de vervolgde gelovigen is dat God absoluut de leiding heeft over hun leven. Daar zijn ze absoluut van overtuigd. Wat er ook gebeurt, zelfs als we eraan onderdoor gaan, zoals Jezus even leek uitgeschakeld. Wij zijn ervan overtuigd dat uw werk door zal gaan. Daar vertrouwen ze op. Punt. Daar vertrouwen ze op. En soms ook een komma. Want het is niet niks. Het is zeker niet niks als je dit meemaakt. Daar straks nog meer over. Nu zingen we eerst Vertrouw maar op Gods wegen.
zou het zijn wanneer je elk woord dat je uitspreekt eerst goed moet wegen, omdat de kans is dat je, om wat je zegt en gelooft, wordt opgepakt. Hoe zou het nu voor mij zijn, wanneer ik zou weten, er kan elk moment iemand hier binnenstappen die zegt, weet je niet dat het in Arem en omgeving verboden is om uit de Bijbel te lezen en het woord van God te verkondigen? Zou ik hier nog zo staan? Hoe is het om te preken met de vijand aan de poort? Als wij lezen over die vervolgde christenen, dan zien wij hen vooral als geloofshelden en terecht. Want wij hebben ontzettend grote bewondering voor wat zij doen. Maar laten we niet vergeten, het zijn ook mensen van vlees en bloed. Net als jij en ik. Die angst kennen om hun eigen leven, dat van hun gezinnen, hun kinderen. En wat ze meemaken, dat kan diepe indruk maken. Dat kan hen ook innerlijk behoorlijk beschadigen. We gaan kijken naar een filmpje van pastor Jean. Het is niet zijn echte naam, want dat is niet vertrouwd. Ergens in een Afrikaans land, waar het gevaarlijk is om christen te zijn. Hij vertelt wat hem overkwam en wat dat met hem doet. Nishakuwa na mtoto wa pili mwenye ameeneza 6 mois. La si 22h, nikaambia madame twende tukapumzike. Après 1 heure usikanje. Nikaambia madame tumeingiliwa na badui. Wameshaingia. Susi yao ilikuwa eke watafute watu wawili na wakuwe wabebewe swate wabaue. Mesusi yao walikuwa lazima inomba tupate mchungaji wa Sebeka na mchungaji wa Katoliki, yani banani padiri. Kuangalia mudirisha ya nyumba ya chambre, nitupe macho mu jardin yenye tulikuwa tulishatengeneza pale. Deja biko. Sasa tumekosesio mzima tunasema imekamatwa na maadui. Ulisema kwamba yote yanawezekana kwako. Bwana utende yaliyo yako. Na kweli alipiga roketi. Ile rokete ikakuya, sijui kama Mungu alipandisha namna gani, tukasikia tu sawa mchanga sable yenye nashuka tu kumanjanja tu hivi. Kasa nibakushie. Ndio nikafungula mulango pole pole. Sasa nasikia nje kusema watu wangali amo, mulango uko nasikilikana. Tukafungula mulango. Tulipofungula mulango, mungali naishi. Tuseme ndio kwa neema ya Mungu. Hatujeta kama tumepona namuna gani. Tu ni neema yenyewe tumepona ndani yake. Ni neema antuka, hatusema tuseme ni nguvu yetu. Anduka ni neema ya Mungu kutusaidia, kutufunika na kututetea. Mungu alituma malaika Mikaeli kushimama kwa mlango pamoja na panga mbili kusudi tusiwao. Kuonesha kigizi ulishalumia na kiroho na Mkristo mwenyewe utaweza kumsaidia na atawacha kumbe na pastor na alishakuwa tushi. Sasa tunajikazaka mbele ya Wakristo kameme
tutumainie Mungu, lakini wewe Mungu unaona na mimi nishalumia kabisa kiroho kabisa, nilishaumia kusema na mimi naomba nipate wa kunitunza, tutunjiwe kabisa, tupate wa kutusaidia psychologiquement, même spirituellement. Ik hoop dat jullie het een beetje hebben kunnen lezen, want het viel me nu op dat de ondertiteling wel erg klein is. Hebben jullie het verhaal mee kunnen krijgen? Ja? Ja, mooi. Het gaat langs het randje bij deze pastor. Langs het randje. Anders is het misschien nog wel een idee, dat bedenk ik nu zo even, want het verhaal staat ook wel op papier, dat het nog eens afgedrukt wordt, dat iedereen het rustig kan nalezen. Want het is heel indrukwekkend dat zo'n pastor ook zegt van ik zelf en mijn gezin zijn wonderlijk bewaard, anderen niet. Dat is op zich ook altijd al lastig. Maar het heeft mij wel kapot gemaakt van binnen. En ik wil sterk zijn voor de gemeente. Maar ik ben zelf ook van binnen toe aan heling. Ik moet zelf ook weer genezen van deze traumatische ervaring. Kan ik dat zeggen of niet? Die spanning voel je, je leidt de gemeente, je wil de gemeente ook voorgaan in het vertrouwen op God. En je hebt zelf ook hulp nodig om dat ook werkelijk weer te kunnen blijven doen. Zo komt het erop aan. Toch spreekt hij van Gods genade. Voordat we hier nog verder over doordenken, zingen we met elkaar toch overwint eens die genade. Lied 755. Ja, daar wil je dan op blijven vertrouwen dat Gods genade de hele wereld voor zich zal winnen. Maar zover is het nog niet en dan maak je even mensen mee, zoals nu deze pastor in Afrika. Wat hem overkomt en hoe hij zijn weg daarin wil vinden. En dat hij daar zoveel hulp bij nodig heeft. Het maakt de indruk dat je zegt, goh, het gaat bij hem ook echt langs het randje. Hè? Hij denkt die nacht, daar gaan we met elkaar, want hij weet de vijand is op mij uit. Als pastor, als leider van deze gemeente, hij staat in de frontlinie. Zijn gezin zal daar ook mee omkomen. Hij gaat ervan uit, hij hoort van een raket dat hij op hem afgevuurd wordt. En hij zei, hoe het kan weet ik niet, hoe God zoiets dan weer regelt weet ik ook niet. Maar het was wat zand. En meer was het niet. En hij komt er doorheen. Het doet me zo denken aan wat Paulus ook schrijft. Wij hebben van Paulus ook altijd de indruk dat dat ook zo'n stoere geloofsheld is. Voor niets en niemand bang. Hij trekt de wereld in, want het evangelie van Jezus Christus moet verkondigd worden. Hij is er zelf zo door gepakt. Maar hij zegt, ondanks dat ik vind dat dit het mooiste is wat je kunt doorgeven, hoe groot die schat ook is van dat evangelie. Het is wel in mijn handen gelegd als een kwetsbaar mens. En dan zegt hij ergens in 2 Korintiërs 4,
wij hebben slechts een aarden pot voor deze schat. En daarmee bedoelt hij dan zo'n vaas waar men vroeger belangrijke documenten in bewaarde. Dat was een vaas die ook scheuren en barsten ging vertonen in de loop van de tijd. En hij zei, zo ziet mijn leven er ook uit. Bij mij komen er ook barsten en scheuren door alles wat ik meemaak. Maar, zegt hij vervolgens, het moet duidelijk zijn dat onze overweldigende kracht niet van onszelf komt, maar van God. Wij worden van alle kanten belaagd, maar raken niet in het nauw. We worden aan het twijfelen gebracht, maar raken niet vertwijfeld. We worden vervolgd, maar worden niet in de steek gelaten. We worden geveld, maar gaan niet te gronden. We dragen in ons bestaan altijd het sterven van Jezus met ons mee, opdat ook het leven van Jezus in ons zichtbaar wordt. Nou, eigenlijk is dit een beetje vergelijkbaar met het verhaal van die pastor. Hij zegt ook, Paulus hier, het gaat heel vaak langs het randje. En echt, dat zit mij ook niet in de koude kleren. Dat raakt je. Hij benoemt het dan zo. We worden aan het twijfelen gebracht, maar raken niet vertwijfeld. Vervolgd, maar we weten dat we worden vastgehouden. We worden geveld, ja, het doet zeer. Ja, je lijdt kou in de nachten. Je zit op een stormachtige zee, maar we gaan niet te gronden. Het gaat langs de afgrond. En het vertrouwen is, God houdt het in de hand. Niet dat je het daarmee er altijd hier levend van af zal komen. Die duidelijkheid is er voor hen absoluut. Maar het grote werk van God, zijn toekomst, zal doorgaan. Zo getuigt Paulus ervan dat hij zei, zo was het ook met Jezus. En eigenlijk is dat die weg van Jezus die zo ook in ons leven als volgelingen als het ware aan het licht komt. Want ook bij Jezus ging het niet langs het rand, maar ging het door het diepe dal. En dat je dan toch kunt blijven getuigen van het evangelie. Hij zegt, daarin zie je hoe krachtig God is. Juist in die scheuren en de barsten van zo'n vaas, waar die belangrijke documenten in bewaard werden, kon je door die scheuren en barsten heen zien wat voor een rijke inhoud zo'n vaas had. En zo is het dan ook met ons leven, als je ziet hoe wij er van langs krijgen en wat dat met ons doet. En dan toch blijft dat evangelie voor ons nummer 1. Daarin laten we zien hoe belangrijk het voor ons is. Wat het ons mag kosten om onze band met Jezus niet te verliezen. Zo komt dat aan het licht. En daarom is het zo mooi dat deze pastor er ook eerlijk over wil vertellen, omdat we ook zien dat het mensen niet zomaar gemakkelijk langs hen heen glijdt. Zo van, oh ja, natuurlijk, met mijn God spring ik over een muur, niks aan de hand hoor. Er is wel heel wat aan de hand. Er is heel wat door hem heen gegaan. En daar moet je wel van genezen. En daarom is het ook zo mooi dat Open Doors ook daar oog voor heeft. En ook in dit soort situaties mensen kan bijstaan. En hem en anderen die dat nodig hebben, ook die traumahulp te geven. Die hen dan in staat stelt om straks ook weer verder te kunnen gaan. Laten we daarom dat zelf ook maar niet vergeten. Ook in moeilijke tijden is het voor ons ook belangrijk om daar eerlijk over te zijn. Dit gaat niet zomaar. En ik wil in God vertrouwen en ik wil op hem bouwen. Maar ik heb ook de ander nodig om dat vol te kunnen houden. Daarom is het ook zo mooi dat je gemeenschap bent met elkaar. En dat is ook absoluut nodig. Zo kunnen we samen, ook in onze eigen omstandigheden, in ons persoonlijk leven, die weg met God blijven gaan. Ondanks wat je daarin ook kunt tegenkomen aan moeilijkheden en aan vragen. Daarom willen we met elkaar ook als afsluiting van wat we uit Gods woord hebben gehoord, met elkaar zingen, of misschien wordt het luisteren, het lied Heer, leer mij uw weg.
nog niet heel bekend, of jullie hadden even niet de behoefte om mee te zingen, ik weet het niet goed, maar het is ik vind het zelf een mooi lied waarin zo het moeite en het zoeken ook naar voren komt, waar we ook over gesproken hebben. Zullen we met elkaar nu ook gaan danken en gaan bidden. O Heere God, wij kunnen ons dat zo voorstellen. En we hebben het misschien zelf ook wel eens, als mij de moed ontbreekt om door te gaan. Soms ook de wil, het vertrouwen. Zulke momenten kennen wij. Niet alleen, we gaan ervoor. Maar ook, wat Paulus zegt, dat langs het randje, we voelen de adem van dood en duisternis. En Heer, daarom bidden we ook. We bidden intens voor onze broeders en zusters die vervolgd worden. We weten dat velen van hen in de gevangenis zitten, zonder uitzicht. Zonder een sprankje mededogen van hen die hen gevangen houden. Niet wetend wat hen te wachten staat. We bidden voor allen die weten dat ze in de gaten worden gehouden. Die niet zomaar de deur uit kunnen lopen. Zonder over hun schouder te kijken. Word ik ook gevolgd. Die weggepest worden uit hun familie, uit hun dorpen. Heer, moedig hen aan. Laat hen krachtig weten dat u hen nooit uit het oog zult verliezen. En dat u hen op een bijzondere wijze met uw liefde omringt. En Heer, geef ook een uitweg uit al dat lijden. Geef ook een omslag in het denken van allen die in blinde haat maar om zich heen slaan. Want waarom vervolgen zij eigenlijk anderen? Wat is dat? Heer, we bidden zo ook dat er ruimte en respect zal komen voor elk. Wat zijn of haar geloof of overtuiging ook is. En Heer, we bidden ook voor deze pastor die vertelde over zijn trauma. We bidden voor het werk van Open Doors. Die deze mensen wil ondersteunen. En dat ook op heel veel andere manieren doet. En ons hier wijst op dat wij samen uw kerk zijn. Zij daar en wij hier. En wat we dan voor elkaar kunnen betekenen. Heer, we bidden dat er ruimte komt voor elk mens, waar ook in deze wereld. Vrede voor Israël. Voor allen die daar wonen, Joden en de Palestijnen. Een plek voor ieder om in vrijheid te mogen leven. Een plek die je gegund wordt en die je gegeven wordt. Heer, ook in ons eigen leven kunnen er situaties zijn van onrust en van zorg. Daarom zijn we ook een moment stil. Om dat ook zelf bij u te brengen. En Vader, in dat alles willen we ook uitspreken dat we uitzien naar uw koninkrijk en verlangen naar uw nieuwe wereld van vrede en recht. En daarom bidden wij zoals Jezus het ons geleerd heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. We mogen nu onze gaven geven. Er was ook nog een beetje op gerekend dat er misschien ruimte was voor een collecte voor Open Doors. Maar ik begreep dat er een ander goed doel nu op het programma staat voor deze zondag. Er komt wellicht nog een ander moment, zou ik het werk willen ondersteunen. Dan ga ik ervan uit dat de gegevens wel getoond zullen worden.
Daarna zingen wij ons slotlied, lied 801, een aantal coupletten door de nacht van strijd en zorg.
Ja, mooi, organist, ik zal er zijn, er doorheen verweven, want dat is het ook waar we van hebben gezongen. Het beste wat je kan overkomen, dat is dat je dit nieuws mag weten. Dat je eruit mag leven en dat je daarvan uit mag delen. We ontvangen de zegen om daartoe in staat te zijn, om de moed te hebben, de wil om door te gaan. En zo volgeling van Christus te zijn in je eigen leven en omstandigheden. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de kracht, de troost van de Heilige Geest is met u